Waar de niers langs kronkelwegen bij een burcht de Maas ontmoet. Deze regel van het Genps volkslied staat te lezen bij de fraaie fonteinen in het nieuwe hart van Gennep. De korte staalplaten van de fontein verwijzen naar de belegering van het Genneperhuis in 1641 door prins Frederik Hendrik met 20.000 soldaten. Ja, ook het nieuwe centrum van Gennep straalt veel historie uit. Daarom zal u niet verbazen dat tijdens de Open Monumentendagen in het weekend van 13 en 14 september in de gemeente Gennep weer veel te beleven is. Het landelijk thema is Op reis. En dat is uiteraard een thema dat Spoorstad Gennep met het zogenaamde Duits lijntje op het lijf geschreven staat. Het was een historische spoorverbinding waar keizers en tsaren gebruik van maakten. Maar ook bij het begin en eind van de Tweede Wereldoorlog speelde dit Duits lijntje een bijzondere rol. Vandaar dat in het kader van 70 jaar bevrijding hier ruimschoots aandacht aan wordt besteed. Maar het thema Op reis heeft nog veel andere facetten. In totaal 14 organisaties werken dit jaar mee aan de Open Monumentendag. Op 8 locaties is een expositie die op de ene of andere wijze te maken heeft met het centrale thema Op reis. Deze locaties zijn bijna allemaal monumenten en ze zijn tijdens dit weekend gratis te bezichtigen. U treft het thema Op reis aan in de vorm van de vervolgde protestanten die in de 16e eeuw moesten vluchten en hier in het Nierstadje een veilig onderkomen vonden. Maar ook de hele bevolking in de kop van Noord-Limburg moest eind 1944 op reis. Ze werden gedwongen om te evacueren. In dezelfde tijd reisden honderdduizenden geallieerde militairen naar deze regio om in februari 1945 in de laatste grote slag aan het westelijk front, de slag om het Reichswald, het einde van Nazi-Duitsland in te luiden. Het Duits lijntje speelde hierin weer een voorname rol. Maar het speelde ook een belangrijke rol in bijvoorbeeld het rijke Roomse leven. Het vervoerde jaarlijks tienduizenden bedevaartgangers naar Kevelaar, Boxmeer en Boxtel. De 8 locaties zijn aan elkaar geregen door een fraaie monumentenroute, die u desgewenst kunt fietsen of wandelen. De route met informatie is gratis verkrijgbaar op talrijke plaatsen. Alle monumenten zijn gratis toegankelijk.